chef-kok werk ik het liefst met mooie, verse lokale producten. Als je dan zo om je heen kijkt, denk je van, hier groeit niet zoveel. Ja, cactussen. Maar met een beetje wil, geduld, water, voorlichting en liefde kun je hier op Bonaire van alles kweken. En dat wil ik, Corja Houwerheide, laten zien. Daarom dit programma. Bonaire eet smakelijk. Bon dia Maurice. Nou, in de aflevering over geiten hebben we het gehad over de rasverbetering. Is er al resultaat van te zien? Ja, welkom weer terug bij LVV. Ja, zoals je ziet, we hebben een rijke schakering van moederdieren, wit, bruin, zwart. En we hebben ze gedekt met de beroemde boergoot. De Ricky, Rishi en Rambo die uit Nederland zijn gekomen. Die zijn kenmerkend van de boergoot is een bruine kop, wit lichaam en vaak bruin in de poten. Nou, je ziet alle jonge dieren, de meeste jonge dieren hebben al iets bruins in hun kop. Ja, sommige ook al in de poten. En dit is wat we noemen de eerste generatie, dus dat is 50% boergoot, 50% lokale geit. Maar je ziet meteen al het effect, je ziet ook dat ze al als klein, ze zijn nu een maand oud ongeveer, toch behoorlijk stevig al op de poten staan. Zeker die bruine daarachter zijn echt hele stevige dieren aan het worden. Dus ja, een positief effect van ons programma. Ja, ze zien er gezond uit volgens mij. Dankjewel, ja. Maar ik heb een andere vraag. Ik ken de langste boom van Bonaire, maar er is ook een wonderboom op Bonaire. Correct, ja, dat is een hele bijzondere boom. Toevallig hebben we hem bij ons op het terrein staan. Ja. We willen graag promoten dat mensen dat ook thuis gaan planten en zo. Het is een hele voedselrijke boom, heel gezond. Maar laten we die kant uit gaan, kunnen we wat meer vertellen. Dat is goed. Is dit de wonderboom? Ja, hier staat hij, de moringa, bekend als de wonderboom. Een heel bijzonder gewas, wordt gezien als een bijzonder gewas voor de tropen. Ze zeggen het is de enige levend ding, ja, dieren en planten samengevoegd, die alles in zich heeft voor voedsel voor mens of dier. Ja. Dus normaal moet je een combinatie maken, zeggen wij als mensen. Vlees en rijst of zo, zetmeel. Maar hier zit alles in wat je nodig hebt om mee te kunnen leven en jezelf te kunnen ontwikkelen op een positieve manier. Oké, dus alleen maar in de tropen? Hij groeit alleen maar in de tropen. Alweer dus vol met nutriënten, om een voorbeeld te noemen. In het blad van de moringa, je kunt de bladeren, de bloemen, de peulen, de bast, de wortels gebruiken. Je kunt feitelijk de hele boom opeten. Ja. Maar als voorbeeld in de bladeren zit bijvoorbeeld 2 keer zoveel eiwit als een yoghurt. Dus 100 gram yoghurt vergeleken met 100 gram blad. 2 keer zoveel eiwitten. 100 gram blad vergeleken met 100 gram sinaasappel. 7 keer zoveel vitamine C. Ja, en het is ook nog heel gezond voor je lever, voor je spijsvertering. Voor de dames belangrijk, voor je gezicht. Je krijgt er een mooie glas van als je dit eet. Dus in alle opzichten een heel bijzonder gewas, wat eigenlijk heel relatief makkelijk op Bonaire kan groeien. En wat we ook graag willen bevorderen bij de mensen thuis, om dat, zoals ik al eerder zei, in de tuin te zetten. Ja, groeit hij makkelijk? Hij groeit makkelijk, hij heeft wel water nodig. Hij kan op zich goed tegen droogte, maar in het begin heeft hij zeker water nodig om te groeien. Maar deze bomen staan hier nu zeg maar iets minder dan een jaar. En we hebben ze al verschillende keren gesnoeid. Wij gebruiken ze gedeeltelijk voor veevoer. Het is ook een goed voer voor dieren natuurlijk, als het goed is voor mensen. Ja. Maar nu willen we een beetje gaan promoten dat mensen het ook gebruiken zelf om hun maaltijden mee klaar te maken. Ik heb er al thee van gezien. Juist, ja. Dus van je hebt een mooie moringa thee. Correct, dus vaak wat je ziet is dus ze drogen de bladeren. Je kunt de bladeren ook groen natuurlijk thee van trekken, maar ze drogen het ook vaak en dan maak je daar thee van of je strooit de poeder door het eten heen. Maar nou ja, heel leuk natuurlijk wat ik zei, heel divers. Dus als je een peul pakt, de zaden die in de peul zitten, die kun je ook eten. Dus we zullen wat meenemen.
En toch misschien een mooie maaltijdsalade met alle dingen van de moringa. Correct. Ja? Dus niet alleen smaakt het lekker, het smaakt een beetje naar, het heeft een beetje radijsachtige smaak, maar met iets zoets erbij. Maar die kun je gewoon zo rauw eten? Die kun je zo rauw eten, Ja. je kunt het zo eten, je kunt het, de schil eraf pellen en dan de noot eten die erin zit. Ja, maar goed, de schil niet weggooien, want die kun je ook eten, is ook heel vruchtbaar. Oké. En dan gewoon de noot eten. Wat heel interessant is, zijn natuurlijk de bloemen. We zullen even kijken naar wat bloemen hier. Dus de bloemen van de moringa. Is het nou een andere voedingsbron, de bloem, dan als het blad? Nee, het is ongeveer hetzelfde allemaal. Er zit ongeveer hetzelfde in. Natuurlijk, het blad is wat meer geconcentreerd dan in de bloem. De zaden is weer meer geconcentreerd dan in het blad. Ja, dus de nutriënten zijn voor de rest allemaal ongeveer hetzelfde. Is even gezond. Maar bij zaden, omdat het zo geconcentreerd is, zeggen ze je moet het een beetje de hand aan houden dat je niet een hele pot zaden leeg eet. Ja. Dus een paar 100 gram per dag is voldoende qua zaden. Ja. Want overdaad schaadt of niet? Bij de zaden wel. Oké. Ja, omdat het geconcentreerd is. Bij bloemen en bladeren niet. Daar kun je gewoon lepels van eten zonder problemen. Dus een mooie bloem. Ja. Je kunt het gewoon zo eten, vers van de boom. Het is wel bijzonder toch dat het en bloesem en vruchten en twee soorten eraan zitten aan een boom, of niet? Ja, dit is heel bijzonder. Vandaarom alweer in alle mogelijke manieren dat ze de naam wonderboom hebben. Ja. Ja, dus dat je takken kunt gebruiken, dat je bloemen kunt gebruiken, de stam kunt gebruiken, wortels, de kiemen van de zaden, hè, dus de kleine kiemplantjes, die worden ook gewoon weer Taugé. als een soort taugé gegeten. Ja, een beetje radijsachtige smaak ook weer. Dus, Ik zie nog de onrijpe de peulen, ja, de peulen hebben we natuurlijk ook. Lijkt een soort kousenband. Ja, dat is goed dat je dat zegt. Zo wordt het vergeleken, dus op deze maat ongeveer wordt het, vooral in Azië en zo, wordt het eigenlijk klaargemaakt als kousenband. Ja. Je kunt zelfs iets dikker, dus deze maat ongeveer. Dus dit is wel iets wat je dan kookt, hè? Ja, Dus net ja. zoals kousenband. In Azië maken ze het vaak met curry of zo, hè? Dus een curry saus Oké. en dan dit erin koken. Maar je kunt het ook apart koken en iets anders mee maken. Ja. Ook weer heel gezond, wat ik zeg, hè? Dus diezelfde als in de bladeren en alles, dus zelfs nog gezonder dan de kousenband. Oké. En alweer iets wat makkelijk hier kan groeien en ja, een leuk product voor de Bonaireaanse keuken kan zijn. Ja. Ja, ik denk, er borrelt van alles op, dus ik heb natuurlijk de hibiscus, er komt een mooie rode kleur vanaf. Die heb ik alvast geweekt in de azijn. En daar heb ik er een dressing van maken en dan een luchtige maaltijdsalade. Maar ik wil iets meer vulling, denk ik, want die blaadjes gaan natuurlijk niet echt vulling. Maar nog iets meer Nou, we vulling. kunnen wat lokale spinazie Ja. kunnen we plukken. We hebben hier, Dat hebben we vorige keer zeker even toen gewokt, hè? Of ja, even, hebben we ook even gebruikt vorige keer. Dus dit is de lokale spinazie, groeit heel makkelijk hier. Daar heb ik vorige keer ook al over gehad dat je hebt eigenlijk twee soorten hier, helemaal groen en deze met een rode steel. Ja. Deze rode is wat zachter van smaak dan de groene. En daarom voor mensen vaak lekkerder om ergens doorheen te doen, want hij is niet zo dominant qua smaak. Okay. Sommigen Dus, houden van dominant, hè? Toch? Sommige mensen wel, ja. Ik heb nog een leuk bloemetje tegen, een bloesem. Oh ja, kijk, wat ook heel leuk is, dus wat we noemen de jambo, hè, de okra bloem, is ook eetbaar. Dus we kunnen ook wat leuke bloemetjes doorheen doen, doet het ook altijd goed. Ja. Dus de okrabloem is ook heel interessant. Ja, de okraplant op zich is wel grappig, want ja, de mensen kennen hem natuurlijk van zijn vrucht. Ja. Hier vooral soep van gemaakt, maar je kunt de vrucht ook gewoon snijden en met wat uitjes bakken en dan heb je een lekkere snelle maaltijd. Ik las nog, een nacht in het water zetten, de okra. En dan krijg je een beetje slijmerig vocht, dat drink je 's ochtends op. Oh En ja, dat is goed voor cholesterol. correct. Ja, Ja? dat is ook zo. Verder, het is natuurlijk, de mensen koken het vaak, maar dit zijn natuurlijk kleine vruchtjes. Je zou een iets groter vruchtje kunnen nemen. En dat kun je eigenlijk gewoon al zo rauw opeten. Oké. Kun je zo als salade eten. Ook Dus, leuk om erdoor te doen. Het is ook leuk om er doorheen Ja. te doen. Ja. En Het blad kun je niet gebruiken. nou, het blad kan ook wel, maar dat is wel iets wat je moet koken. Oké. Nou, dat doen we niet. We houden het rauw van de keer. Ja. Ehm, En dan misschien wat misschien wel grappig is, dat is een beetje gelijk als de moringa tree, dat pittige.
is de bladeren van de tamarindeboom. Die kun je ook eten. Die kun je ook eten, jonge bladeren. Dus we zullen dadelijk even naar de tamarindeboom lopen, kunnen wat blaadjes plukken en dan maken we een lekkere mix. Mooi, leuk. Ik heb natuurlijk allemaal blaadjes nou aan peulen, maar is het misschien iets leuks om iets van fruit nog erin te doen? Ja, ik zat te denken aan papaya. Ja? Papaya is natuurlijk een bijzonder gewas, ook weer heel gezond. Toen chikungunya op de eilanden ronddwaalde en dat het grote probleem was. Toen maakte men sap uit de bladeren van de papayaboom en dat bleek zeer effectief voor de bestrijding van chikungunya. Het is heel goed voor je hartsysteem en je schoonmaken van je lichaam. Je kunt de vruchten bijvoorbeeld rijp eten, zo kennen we het vaak natuurlijk, maar ook groen wordt het veel gebruikt, zowel gekookt als geraspt als groen product in bijvoorbeeld je salade. Dus ik dacht, dat is wel leuk, het heeft een rauwe raspen. Ja. Zo. Moet ik nog schillen dan eerst of niet? Ja, je kunt hem schillen. Ze doen het ook met schil hoor, raspen met schil. Dus het kan allebei. Er zal al een iets zoetere smaak in zitten, dus dat geeft een beetje frisse smaak aan je salade. Ja. Nou, ik ga een leuk emmertje. Ik ga er een mooie staal van maken en je ziet wel terug op televisie. Heel goed, succes bedankt, ermee. Maurice. Ja, hoi. Bon dia Edson. Ben ik hier met My Tea? Ja. Mag ik binnenkomen? Ja, tuurlijk. Ja, ik ben zo benieuwd naar je verhaal. Ik heb zoveel theezakjes overal zien liggen. Een uit de hand gelopen hobby of? Nee, het is eigenlijk, ja, het is een uit de hand gelopen hobby. Vanaf 2014 ben ik alweer bezig met plantjes. Aha. Dus gewoon leuke plantjes. Ja. En ik ben zeg maar met het hydroponics systeem, dus die snelle groei. Op water. Ja, Is dat correct. zo'n ding? Ja, zo'n Oké. ding, maar in het groot. En dat groeit gewoon zo snel. En toen dacht ik zoiets van, oké, wat ga ik met al die kruiden doen? Dus toen dacht ik zoiets van, oké, ik ga hem vers verkopen. Maar als je het vers gaat verkopen, dan duurt het niet zo lang in de koelkast. Zeg maar. Nee. Dus, en toen dacht ik zoiets van, oké, hoe kan ik dit nou beter maken? Dus, en toen dacht ik aan de thee. Oké. Dus zo ben ik eigenlijk... Maar je Met de hebt, thee je hebt ook je achtergrond van kruiden en planten of? Nou, normaal, die achtergrond, het is gewoon een hobby van sinds ik klein was. Ja. Dus ooit van planten, maar echt die achtergrond, dat kwam dan onderweg. Ja. Dus, Maar ik wil een gerecht maken met de moringa struik. Want daar kun je van alles van gebruiken. Ja. Daar heb je ook thee van, hè? ja, ik heb ook thee van moringa. En wat gebruik je daarvan dan? Nou, de moringa, die is deze. Zo heb ik die moringa thee. Moringa is goed voor heel veel dingen. Dus, Het is de wonderboom noemen ze ja, toch? de wonderboom. Dus moringa is goed voor, die kan met de kanker mee, dus de preventie voor de kanker. Ja. Dus goed voor de cholesterol, goed voor... Dan neem ik een zakje mee, want dat heb ik ook een beetje. Ja, tuurlijk. Dus ja, moringa, die kan je heel veel mee doen. Ja. Dus, Heb je zelf een boom staan of? nee. Oh. Zometeen ga ik een boom planten. Dus nee, ik krijg moringa wel lokaal. Dus, en ook ga ik straks bij de LVV alles zetten. Heb Dus, je een volkstuintje daar zo? ja, ik heb daar natuurlijk een stuk grond. Dus dan ga ik alles... dus als je in de volgende episode komt, dus, dan zie je het allemaal daar staan. Maar dan komt het in de volle grond? Ja, in de volle grond. grond. Oh, oké. Maar heb je dan geen last van insecten of Kijk,
wat ik gebruik voor thee, kruiden, de meest gevoelige kruiden die blijven in de greenhouse. Oké. En de rest, bomen, en, die kunnen naar buiten komen. Ja, Dus, ja. Maar hoe doe je drogen? Oké, drogen doen we gewoon in de zon. In de zon. Dus natuurlijk, dus Ja. laten we gewoon natuurlijk drogen. Eerst begon ik met in de gasfornuis. Oké. Maar het probleem is in de gasfornuis, dan die geur gaat allemaal weg. Dus dan, als je die thee gaat maken, dan... Ja, het gaat om de geur en de smaken. Ja, tuurlijk. ja. Dus net als koffie. Ja, ja, ja. Zo de thee ook. Dus, Maar koffie doen ze fermenteren en thee eigenlijk ook, maar dat doe jij niet fermenteren. nee, ik niet. Nee, waarom, waarom dan niet? Die proces moet ik nog gaan induiken in die proces, dus Oké. dat die goed gaat. Ja. En voordat ik hem, ik ga hem wel uitproberen. Ja, Dus, oké. maar dan krijg je die black tea en de green tea namelijk. Ja. Maar dit is gewoon biologisch, het is gewoon zoals het is. Ja. En wat is je lekkerste thee van jezelf? Ik zelf de kaneelbloem. Kaneelbloem. Ja, kaneelbloem. Groeit je ook op Thailand hier zo? Jawel. Ja? Jawel. Ja, oké. Ja. Kaneelbloem die groeit ook. Maar ik hou ook meestal van de mint of Ja. van de hoe heet die? Citroengras. Dat is ook lekker. Ja, Ja. dat is heel lekker. Heb je nog iets leuks in petto? Voor, je bent wel heel creatief, heb ik gehoord. Net als deze pakket, dit is een 6 variatiepakket, dus één van elke smaak. En dan wordt het een 8 variatie, want dan heb ik 2 extra smaken. Oké. En dan krijg je het met de mok. Dus Een zwarte mok. ja, het is zwart. Ja. Het is een magic mok. Oké. Dus als ik, laat me een theetje gaan maken. Ja, laat eens een theetje maken. En dan zie je het allemaal, dus laten we het zo doen. Hou je van kaneelbloem? Ja hoor, Dus zeker. dan gaan we een kaneelbloem proberen. Laat je alles speciaal maken of? Nee, dit maak ik gewoon zelf alles speciaal. Dus Oké. dit is vers kaneelbloem, hè? Ja. Dus dat komt januari. Ja. Nadat we al die varkens hebben gegeten. Ja. En dan gaan we januari al die varkens eruit halen uit het systeem. Dan het systeem een beetje opschonen. En dat doet kaneelbloem heel goed. Oké. Ja, daar is kaneelbloem heel goed in. Dus dit is speciaal hoor. Dus dit is eigenlijk niet, dit krijg je niet overal. Ja. Dit is een speciale kwaliteit, een hoge kwaliteit. Ja. En doe je zelf alles uittesten qua, Ja. qua smaakjes? Ja, Ja? dan test ik het zelf uit en dan als het goed is, dan komt het op de markt. Dus, Aha. En waar kan je alles kopen, al die theetjes? ik heb heel veel verkoopspunten. Ik heb Warehouse, ik heb Van de Trail, Ja. Between Two Bonds, Zo. Brandaris Café, dus En op de markt? op de markt op Kijk eens, dat zaterdag. is toch geweldig dit? Ja, het is een magic mark. Een Magic Mark. Zeker. Kan je aan iemand een cadeautje geven of voor jezelf? Hoe lang moet de thee nou trekken? Wat is er nog, wat is dat nog iets speciaals bij jou? Zeg maar als je een theezakje neemt, die zak is een filter. Dus dat moet iets langer blijven, dus zeg maar een minuutje ongeveer, zodat die uit die filter komt. Ja. Maar dit is direct, hè? Dus dit een half minuutje, dan is het al goed. En dit is goed voor? Deze thee? Ja, die kaneelbloem is ook goed, heel goed voor hoge bloeddruk, voor de cholesterol, dus Ja. voor het systeem eigenlijk te schonen. Ja. Goed voor bloedcirculatie, dus nee, kaneelbloem is Ja, heel, ja. heel populair. Oké. Dus, Ja, ik wil een salade maken van de moringa boom. Ja. En dan wil ik misschien een dressing maken van hibiscus. Je hebt ook hibiscus ja, thee? hibiscus heb ik ook. Ik dacht misschien dus, dat ik dan de azijn een beetje warm maak en, Ja. en daar de hibiscuszakje in Ja. en dat ik daar Ja. een dressing van maak. Ja, dat kan. Dus, Dus, nee, hibiscus heb ik ook. Namelijk, je hebt verschillende familie van de hibiscus. Mhm. Dus je hebt die, zeg maar hier noemen we de cayenneboom. Cayenneboom. Ja, de cayennebloem, sorry. Aha. En normaal is de flor de Jamaica. Dat is ook hibiscus, dus die Ja, zijn ja. allemaal van dezelfde familie. En ik gebruik die flor de Jamaica. Dat groeit namelijk
hier en die Cayenne zag ik niet zoveel meer. Dus vroeger wel. Dus, nou, dat is... Ja, ik ben benieuwd. Klaar, dus als het goed ziet, dan heeft het een mooie kleur. Dus kan je gewoon niet lekker. We doen het zonder suiker, hè? Of niet? Nee. Met? Geen suiker. Geen suiker, Geen hè? suiker, nee. Want normaal doen ze wel Nee. een zakje of 4 suiker, toch? Nee, dat is geen thee meer. Dat is geen... kijk. Hey, proost. Hey, dankjewel voor het mooie verhaal. Ja, En we spreken elkaar zeker nog een keer. tuurlijk. Goed zo. Dankie. Ja, Nou, dat is een mooie pure smaak, joh. ja tuurlijk. Ja, joh. Dit is helemaal puur. Ja. Geen suiker, dus je doet geen suiker in de biologische thee, dus helemaal geen suiker. Kijk, dit zijn de zeebanaantjes. Lekker met de voeten in het zand, met uitzicht op de zee. En het zoute windje komt lekker eroverheen dat ze een beetje naar zilt gaan smaken. Nou, die gaan mooi knippen. En dan ga ik dan even lekker aanfruiten in een uitje. En lekker door de salade. Kijk, mooie bloemetjes ook nog bij. Banana di Rif. Rif banaantjes. Ja, makkelijker kun je het niet hebben, toch? Het groeit in het wild. Puur natuur. Hoeft er niks aan te doen. Alleen maar te knippen. Het groeit zo weer aan. Ik heb al genoeg. Ja, ik heb lekker geshopt in de LVV-tuin. Allemaal mooie vers producten. Ik heb spinazie inderdaad, die moringa. Ik heb de zeebanaantjes, komkommer chiki, pepertjes van het land. En dan ga ik lekker de salade maken. Ik heb van de sorrel, de Flora Jamaica, heb ik azijn op gedaan. En dan ga ik een dressing maken. Kijk, het is mooi rood van kleur. En dan gaan we de salade meer op smaak maken. My Tea heeft er ook een thee van de sorrel. Klein beetje honing voor het zoete. Dit is weer zoiets dat ik van de voor moet doen, zo'n lipje, want daar heb ik de dikke vingers voor. Eén deel azijn, 3 delen olie, heb je een leuke French dressing-achtige saus. Ik heb mooie verse bladspinazie, mooie fijne jonge blaadjes. Je kunt hem gewoon rauw eten. Ik ga er ook een topdingetje in doen. En ik heb de blaadjes van de moringa. Het blad heb ik losgemaakt. Ook erdoor. En dan wil ik ook de peul, de rauwe peul, even dun schillen. Dan krijg je ook een stevige, toch een beetje zachte vruchtvlees. Ook mooi fijn snijden. Kijk, het mag er ook door. En ik heb de stelen van de spinazie heb ik ook even aangebakken. Lekker met zout, mag er ook door. Ik heb de bloesem van de moringa, ook leuk qua kleur, mag er door. En ik kan even een uitje snijden, zoals extra smaak voor de dressing. Een uitje verhoogt altijd een beetje de smaak van een product. Of een gerecht.
Ik heb ook toevallig, hingen er ook rauwe, nog niet rijpe papaya's. Die heb ik in zoetzuur gedaan. Gelijke delen suiker, azijn en water met smaakstofjes. Met pepers van de LVV. Dat geeft ook een leuk knappertje en een beetje frisheid in het gerecht. Er kwam nog komkommer chiki tegen, ook leuk. Het is leuk uit een beetje, je ziet dat het een komkommertje is, dus gewoon plakjes. En ik heb natuurlijk de zeebanaantjes. En ik heb dan de peulen of de zaden van de moringa struik, die ga ik even aanbakken. Dat geeft altijd een beetje een mooiere smaak. Knappertje. En je zag Maurice hem al eten, de bloemen van de okrapstruik, die mogen er ook door. Dus gewoon een leuke gevulde salade. Om het toch nog een beetje Caribisch tintje te geven, doe ik even een pepertje erdoor. Niet te veel, want het zijn scherpe pepers. Peper en zout. Mooie kleurschakering, dat groen met het rode. Even lekker laten bruneren. Je ruikt het al. Dat gewoon meer geur en smaak geeft. Probeer het een beetje losjes neer te leggen, dat er een beetje lucht in het gerecht komt. Dat alles een beetje zichtbaar is altijd belangrijk. Dat je in één opslag ziet wat er op je bord ligt. Dat is altijd belangrijk. Nou, ik vind het wel een grappige salade en gezond, want de moringa, de wonderboom, Bonaire, eet smakelijk. Zo, ga ik eens even lekker proeven. Dat is lekker, hè? Groente uit eigen tuin, dat smaakt altijd veel beter. En een zakje mooie thee erbij van My Tea. Even trekken. Nou, eens even proeven. Het is gezond, maar onlekker ook. Al zeg ik het zelf. Ja, die dressing is, dat maakt wel een compleet plaatje. En nu ik er toch zit, aan die peulen. Kijk, dit zit er dan in. Het zaadje, maar even het schilletje eraf halen. En dan krijg je een mooie boon over. Je kunt er ook al pesto van maken. Je kan het fijn malen, ergens overheen strooien. Een veelzijdig product. Kijk. Even een lekkere bite, al het rauwe. Nou, ik ga het recept natuurlijk uitwerken. Zet hem achteraan op de film. Kun je het lekker namaken thuis. Proost. Ja, mooie combinatie. Ik proef een beetje die noten terug. Het versterkt alleen maar de smaak. Want 1 en 1 moet 3 zijn. Dat is het mooiste.